Town Milsbeek. En als ze dan hier, tenminste, dat denk ik, als ze dan hier komt wonen, dan krijg ze dat als welkom. Volgens mij is hier nog wel wat werk aan de winkel. Zou je het hekje in aanbouw zien of zou je het opgeruimd weer? Hoi hoi! Hallo! Hi! Nou, ja, nu is het helemaal af. Ja. Nu is het heel... Hallo, hi. Hi. Bas. Hi, ik ben Desiree. Van een bordje. Ja, van een bordje. Ik zeg, jij vraagt je af van waarom zegt hij nou, is het helemaal af? Waarom zegt hij dat? Ja, dat weet ik ook niet. Nee, nou kijk, zal ik je even uitleggen. Ken je het programma trouwens? Oh ja, dat ken ik. Nou, ja. Dan weet je dus dat wij spontaan door de provincie rijden. En als we ergens een trigger zien waarvan we denken van, daar zou wel eens een leuk verhaal aan vast kunnen zetten. Dan bellen we aan. En wij zagen welkom in de buurt staan. Ja. Wie heeft dat gedaan? De buurt hier, die waren toch een beetje blij met ons, denk ik. Ja, die hebben het bord in de tuin gezet. We zijn allebei rond dezelfde tijd hebben het huis gekocht, de buren ook. Maar die kenden jullie verder nog Nee, niet? nee, die komen hier ook niet uit Milsbeek, wij zelf wel. En ja, ze waren volgens mij wel blij dat we hier kwamen wonen, dus kregen we een bord in de tuin. Leuk toch? Ja. Moet je dan ook een borrel weggeven of zo? Nee, dat niet. Ze komen ons wel af en toe een beetje helpen van, goh, heb je nog iets nodig? En daarin zijn ze heel behulpzaam en zijn ook hele leuke buren, dus Nou. ja, hebben we het wel mee getroffen. En Hans is ook uit Milsbeek. Ja, ja. Goh. En jij maakt wel heel nadrukkelijke reclame voor. Ja. Is dat toeval? Ja, ik zei binnen al van, goh, er staat iemand aan de deur en dan heb ik dit shirt aan. Ja, ik ben aan het klussen, dus ik heb gewoon dit shirt Want uit de kast gepakt. Dat is eigenlijk, ja nee, het is onmiskenbaar Desiree. Maar het is wel apart, want we komen vandaag eigenlijk alleen maar klussers tegen. Ja. Dus ja, dat moet dan denk ik zo zijn. Hallo! Kijk, daar hebben we een leuke buren. Ja, heeft hij het bord getimmerd? Ja, ik denk dat hij er ook wel een steentje aan bij heeft gedragen. Hey, maar hoe moeilijk of hoe makkelijk is het voor nou ja, starters, mag ik jullie starters noemen? Ja. Om een huisje in het eigen dorp te krijgen? Ja, wij hadden eigenlijk gewoon heel erg veel geluk. Dit was via Destion. Bij Destion is het zo wie het eerst komt, wie het eerst maalt. En wij hadden daarbij gewoon geluk gehad. En, ik heb een handige vriend, dus samen lekker klussen. En Is het dan koop of huren? Dit is koop. Dit is wel koop. Oké, en dat wilden jullie ook graag? Ja. En hij wilde vooral heel erg in Milsbeek blijven. En ik had zoiets van, ik vind het allemaal prima. En ja, we zijn er wel heel blij hier. Ja, ben je zo makkelijk? Ja, ik ben wel makkelijk wat dat betreft. Jij zou in principe overal kunnen wonen? Ja, ik werk zelf in Nijmegen, dus als we meer richting kant van Nijmegen waren gegaan was ook prima geweest. Maar ja, ik ben hier altijd, heb ik hier in Milsbeek gewoond, dus wat dat betreft is dit toch wel het leukste. Nu ben ik zo vrij, Desiree, om te zeggen dat jij iemand bent die nogal uitbundig is. Ja, dat is wel, ja, wel een beetje, ja. Zit je ook in die tak van sport als het om werk gaat? Ja, horeca, dus Ja, ik kijk, moet wel ik mensen dacht het al. babbelen, hè. Ik dacht het al. Sta je ergens achter de bar of zo? Ja, het 100 Casino werken. Nou ja, zullen we die naam vanaf nu niet meer noemen dan? Want anders dan maak je meteen promotie, dan krijg je meteen een plekje in de directie. Maar is dat leuk werk? Ja, wel een heel andere manier van werken. Normaal heb ik altijd in restaurantjes met carnaval achter de bar en dat soort dingen allemaal gedaan. En, dus wel heel anders, heel erg wennen, maar ja, wel leuk. Dus eigenlijk ben jij geboren voor de horeca? Ja, het blijkt. Nou ja, horeca is ook waarvan veel mensen zeggen van ik ben eruit gestapt omdat het lange dagen was, heel onregelmatig. Een aanslag op mijn sociale leven, want ik werkte als mijn vrienden vrij hadden en zo. Ja. Hoe is dat voor jou? Oh, dat vind ik wel meevallen. Ik kan ook heel erg zelf bepalen welke dagen ik het liefst zou willen werken. En dan kan ik ook heel veel rekening houden met wat anderen doen en wanneer er een feestje is of net wat. En ja, ik vind dat onregelmatig wel fijn en dan kan ik lekker uitslapen en dan ga ik vanavond een keer werken. En dan ja, een hele andere manier van ja, je dag invullen is het eigenlijk. Je gaat er naar leven? Ja. Oké. En Hans, wat doet hij? Ja, die werkt in Malden bij ook horeca eigenlijk. Dus die heeft ook vaak onregelmatig. Hebben jullie elkaar in de kroeg ontmoet? Dat is wel een leuk verhaal eigenlijk. Nou? Toen werkte ik bij de midgetschool aan. Dan ging in die midgetschool, hadden ze een feestje daarna en toen wouden ze een barmeisje hebben.
ben ik achter de tap gaan staan en ja, zo is het uitgekomen. Hij werkte daar? Nee, dat was bij hen thuis, hadden ze een feestje en ik moest achter de bar komen staan, hadden ze me opgebeld. En dan ben ik gekomen en toen ben ik er ook gebleven, zeg maar. Goh! Ja. En degene die jou opbelde, die was op dat feest? Ja. Had hij achteraf zoiets van, is dat een beetje koppelen geweest? Of, ja, misschien wel een beetje. Ben je nooit achtergekomen? Nee. Is Hans er? Nee, die is werken. Oké. Verschil moet er wezen. Ja, verschil moet er wezen. En hij zit in Malden, zei je? Ja. Dus die staat nu achter de bar ergens? Ja, die zou de carnaval rommel aan het opruimen. Dus, ja. Dat hoeft dan niet, hè, bij dat casino waar jij werkt. Ja. Nu we jou dan toch spreken en jij werkt bij een casino, is dat niet een beetje een werkplek van uiterste? Ja, het is wel heel Je ziet erg, hele gelukkige mensen, maar... Ja, het zijn heel veel leuke vaste gasten die met je een babbeltje komen doen, maar het zijn ook mensen die het liefst de machine kapot willen slaan, want ze hebben wat verloren. Het gaat echt van het een naar het andere. Ja. En zelf? Ja, zelf heb ik nooit gegokt. Helemaal nooit? Nee, alleen bier gedronken. Wat, op het werk? Nee, niet op het werk. Ik ben wel eens geweest om gewoon aan de bar een biertje te doen, maar dat gokken dat is niks voor mij. Oké. Nee. Hoe leuk is, want je bent dus echt van Milsbeek. Ja. Is het een leuk dorp? Nog altijd? Ja, ja ik heb het hier goed naar mijn zin. Met de carnaval, iedereen kent iedereen en het is toch wel gezellig, een gezellige manier van uitgaan hier altijd. En iedereen staat ook wel voor elkaar klaar en ja. Het is wel een echt dorp? Ja, ja. Maar hoeveel mensen wonen er in Milsbeek? Even Wikipedia erbij halen. Nee, schat eens. Oh, ik heb echt geen idee, daar ben ik heel slecht in. 3000 of zo? Of zit ik dan al aan de hoge kant? Weet ik echt niet. Oké. Nee. Hey, wat is het volgende plan? Het volgende plan? Ja. In het huisje, boompje, beestje verhaal? Nou, we hopen er voor kerst een keer in te kunnen. Dat is weer een reden voor een feestje. Ja. De kerstborrel. Ja. Nee, maar moet er veel aan gebeuren aan het huis? Ja, we zijn er alles kaal aan het maken en dan komt een vriend van ons die komt stukken door en dan begint het weer ergens op te lijken. Dus, ja. De handige vrienden. Ja. Ja. Wij doen eigenlijk alles zelf, dus er gaat veel tijd in zitten. Nou, je ziet er in elk geval uit alsof je zelf ook heel handig bent. Ja, is dat ook zo? Ik doe een beetje alsof. Wat was je nu aan het doen? Met de schroefmachine. Ik heb net geleerd hoe een schroefmachine werkt. Dus, wat voor ding? Een schroefmachine. Een schroefmachine? Ja. Een accuboor? Ja. Dus ik kan ook schroefjes uit de muur halen. Dus daar heb ik laatst echt waar? Ja. Ja, maar heel leuk. Maar zouden we even mogen kijken? Nou ja, als je niet de goede kleren aan hebt, mag ik best even gewoon kijken. Dus jullie staat hier ook al. Oh ja, nou daar zie je nou echt helemaal niks van dat jullie zusjes zijn. Hoi, Rianne. Hoi, Rianne. Ja, de open haard is er al uitgesloopt en ja, het is heel erg kaal en echo-achtig. Wil die van de open haard af? Ja, de keuken komt nou aan de voorkant van het huis, dus anders hadden we niet genoeg ruimte. Dus je staat straks in de woonkamer te koken eigenlijk? Ja, en dan aan de achterkant hebben we de serre en de berging, die gaan eraf. En dat wordt dan de woonkamer, we gaan daar een nieuwe aanbouw maken. Dus er moet nog heel veel gebeuren. Dus dat gedeelte dat gaat weg? De serre gaat weg en dan maken we een L-vormige woonkamer. Dus dan gaat dit glas gaat eruit. En dan een nieuwe aanbouw aan. Dat huisje, die berging, die gaat ook nog weg? Ja, hier in de zijkant, maar die schuur achter in de tuin, die houden we wel. Kunnen we rommelen zetten. En waar komt het zwembad? Ja, daar zijn we nog wel plannen voor aan maken. Nee, de tuin, daar houden we even van het is. We hebben gelukkig wel weer vrienden die tuinen kunnen aanleggen, dus dan vragen we die weer. De vrienden? Ja. Hey, Rianne, woon jij ook in Milsbeek? Nee, wij wonen in Siebergewald. In Siebergewald? Siebergewald, ja. Maar jij bent natuurlijk ook een echte Milsbeekse? Ja, we komen uit Milsbeek, maar 2 jaar geleden naar Siebergewald verhuisd. Oh. Ja. Zag jij het niet zitten in Milsbeek om hier te gaan wonen? Nou, later misschien wel, maar we zijn naar Siebergewald verhuisd voor de paarden. Dus... Oh, ja. Jij zit in de paardelarij. Ja. Dus jij woont ergens met heel veel grond? Maar ja, wel wat, maar nee. Genoeg voor 3 paarden. Genoeg voor 3 paarden, ja. En hoeveel schelen jullie in leeftijd? 5 jaar.
Ja. En hoeveel kinderen waren er thuis of zijn er thuis? We hebben nog 1 zusje. Nog Zijn we 1 z'n drieën. zusje? Ja. Dat is de jongste dan? De middelste. De middelste? Ja. En zijn jullie close als zussen? Ja, af en toe neem ik ze mee bier drinken, maar... en dan kunnen de daar altijd weer heel hard op lachen, dus... En hoe gaat dat dan als de zusjes op stap zijn? Dan moet ik er even voor ze zorgen dat ze ook weer in bed terechtkomen. Oh, jij bent de oudste zus? Ja. Neem ik ze mee op stap, is dat wel leuk. Is de oudste ook de verstandigste, Rianne? Nou, niet altijd. Nee. Zou ik moeten zijn, maar af en toe. Ja, lijken jullie veel op elkaar qua karakter? Qua karakter wel. Ja, mij het meest qua karakter en die andere lijkt qua uiterlijk weer het meest op mij. Oké. Dus, Nou, ik kon wel meteen zien dat jullie zussen waren. Ja. Maar qua karakter, maar jij lijkt me toch iets meer op het eerste gezicht de rustigere. Ja, daar ook, ja. Ja. Maar dat is ook vooral omdat er nou een camera op de gericht staat, hè? Ah, oké. Jij slaat dicht, jij barst open. Dat is Ik kan er wel om lachen, maar ik heb niet elke dag mee. Oké. Maar zie jij jezelf op termijn nog terugkomen naar Milsbeek? Ja. Want ik hoor wel van deze reden dat het een gezellig dorp is. Ja, zeker een gezellige dorp, ja. Ja, het hoeft niet per se naar Milsbeek, maar ja, als het later de optie is, dan is het natuurlijk wel leuk om terug te komen. En die middelste, woont die al? Nee, die woont ook nog bij ouders in Sibbegold. Dus wat die ooit gaat doen, dat weet niemand volgens mij. Dat weet geen mens. Oké, wat denk je dat Hans hiervan vindt als hij straks thuis komt? Ik denk dat hij heel erg moet lachen en dat hij dat niet zag aankomen op een donderdagmiddag. Nee, jij ook niet, toch? Nee. Nou ja, wij geven onze afleveringen altijd een naam. Milsbeek on Tour. Ja? Met jouw goedkeuring, hè? Ja, ik ben het helemaal prima. Deze reden, dankjewel. Heel veel succes. Janne.